en welkom bij het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. En dus gast is van Joen Harry van der Molen, Tweede Kamerlid voor het CDA. En dan praten we over het referendum van Waarsdie. In het raadgevend referendum dat Waarsdie houden wordt dus mening vregen hoe de nieuwe wet op de inlichtingen en veiligheidsdiensten. De sleepwet is omstreden. Ommers bij een ja is het kabinet blierd en gaat het terug. Bij een nee leidt datzelfde kabinet de uitkomst naast hem del. Het referendum liet het in mij een wassen neus. Harry van der Molen, welkom in het Politbureau. Zie je zelf weer te stemmen? Ja. Weet je al wat? Ja, ik ben voor de wet natuurlijk, kijk zoals het CDA dat is. Dus jou vindt het referendum eigenlijk heel belangrijk om te stemmen? Ik zeg ze altijd, als je stemrecht hebt, dan mag je dat broeken. Dus dat hield ik meer een referendum. Ik in dit geval, want jouw eigen partijvoorzitter is er net zo heel wat van te spreken. Nou, dat is het dubbele met deze referendumwet. Dat een aantal zaken zo wichtig binnen dat partijen al op voorhand zeggen, dit maar trok in. En dan toch komt er een referendum. Dus dat maakt het wel een beetje lastig. En dan krijg je toch een beetje het gevoel, wat in het filmpje ziet, dat de uitslag eigenlijk eens voluit maakt. Als mensen massaal tien stemmen, dan zal het kabinet het negeren. En als mensen massaal ja zeggen, van, dan gaat het terug. Nou, het kabinet is er wel onhouden om het gewoon serieus te nemen. En wat het altijd inhoudt, dat is het lastige met dit type referendum. Dat zit zo eigenlijk gebrekkig in elkaar, dat je dat op voorhand net zeggen kennen. Maar het staat bijvoorbeeld wel in het regeerakkoord. Dus ik denk echt dat Sibrand Buma, die aan het begin zijn had van ja jongens, dit hebben we opschreven, laten we meteen duidelijk wijzen, dat wel het eerlijke antwoord is. Maar wat vind jou, als de nee-stemmers zaten in de meerderheid binnen, maakt dan die uitslag wel serieus aan worden in de zin dat het referendum eerst even uitgesteld wordt? Nou, het regeren is er altijd onholden. Dat is gewoon de wet. Dat ze op nee naar de wet zeggen. Ja, onlangs zou het hetzelfde zorgvuldig als Sjen. Maar dat zou uiteindelijk misschien ook wel zoiets van, nou ja, we doen het even, maar we doen het mooi wel, die inviering. Nou, nogmaals, dit referendum zoals we dat nou kennen, die is vrij gebrekkig. Dus je moet van een voor en een Sjen achteraf proberen te puzzelen. Wat is nou de reden geweest dat mensen voor of Sjen winnen? Als mensen vaststemmen, en ik hoop dat een soort mensen dat doen, omdat deze wet heel belangrijk is voor onze inlichtingendiensten om Nederland veilig te houden, ja, dan is het simpel. Ja. Maar als het een Sjen is, ja, wat wie dan precies de redenen en wat moeten we dan ook aanpassen? Dat zal dan echt nog wel een discussie uitlokken. Het belangrijkste bij het zin is eigenlijk dat mensen zeggen van de Madanij-wet komen, daar hebben we het al door eens. Alleen deze wet is net goed genoeg. Nee, dat is de kritiek. Hè? Dat zeggen ze van, we snappen wel dat onze inlichtingendiensten net achter de feiten oorrennen kennen. Nou, dat kennen ze per definitie net, want ze moeten een oorslag voorkomen. Dus het is heel goed, het is de wet regelt dat ze mij de tiert en de techniek meemeien. Want ja, de criminelen, de oorslagplegers, die zitten nou in een hele oren digitale wereld aan onze inlichtingendiensten. Dat is de reden dat die wet oorsmaakt. 2002 wie de vorige wet, omdat alles afvallen verhoren is, zei je hem eigenlijk, er moet een nieuwe wet komen om Nederland te beveiligen van terroristen. Ja, ik zeg wel eens dit. Maar daar is iedereen het wel eens eigenlijk. Hè? Dat is eigenlijk de discussie niet zozeer meer. Nee, de zinstanders die zeggen van, er is een zaak met privacy. Straks kan iedereen aanluisteren worden. Dat is toch niet zo? Nee, dat is net zo. We hebben bevoegdheden in deze wetdeadline voor de inlichtingendiensten. Die broeken ze om aanslagen te voorkomen. Dus je hebt heel lastig werk om te doen. Je moet er eigenlijk iets opsporen voordat het gebeurd is. Maar dat moet wel zwaarvaardig. Dus het vreemde vind ik onder het zinstand op deze wet is dat juist in deze nieuwe wet voor het eerst alle jaren betinkselen die ervoor zorgen moeten dat de inlichtingendiensten gewoon zwaarvaardig met uw gegevens omgaan. Maar toch ben er een heel soort zaken, ik als Amnesty International, Raad van State zelfs, die je gewoon bezwierend in deze nieuwe wet. Als je bijvoorbeeld u als journalisten hebben, wij hebben een primeur, we hebben een bronbescherming. In theorie zou deze nieuwe wet ze kennen, we willen weten wat het is. Ja, maar ook voor het werk van de inlichtingendiensten speelt het de bronbescherming. Bijvoorbeeld de artsen hier in dat die zijn straks lezen die medische dossiers van mensen samen opstritten. Ja, die gaan vorige week zijn, oké, wie ben geresteld, dat gebeurt net. Want ja, de inlichtingendiensten moeten zich gewoon aan de wet houden. Een spotje van Amnesty International, wie nog hield dit een interniste die zei van daarom stem ik zin, want dat medisch geheim is net genoeg waarborgd. Ja. En nou had dus de koepel van medische artsen zijn, vorige week, dus het is vrij recent, denk ik, kijk, nee, dat filmpje maken is, dat ze er alle vertrouwen in hebben. Maar bijvoorbeeld Amnesty International, die zei, stel nou, we hebben gegevens en die zullen we met Turkije delen. Hè? Dat staat in dat spotje. Want dan kennen ze dat broeken om mensen te achtervolgen. Het is een NAVO-bondgenoot. Ja, en daar wordt echt nooit voor zo'n reden gegevens uitwisseld. En dat maakt het helemaal niks uit dat Turkije een NAVO-bondgenoot is. Er wordt per keer, jongen,
kennen we dit in alle vertrouwen doen. En als dat er net is, dan mij het ek wegeren aan een bondgenoot. Ja. België, Turkije, Iedereen. maakt het niks Iedereen. Voor inlichtingendiensten geldt gewoon, we hebben geen vreun. Nee. Maar nou is er een heel soort hoe te dwan. Al die organisaties die binnen het de NVA, als het erom gaat even naar de journalisten en hun bronbescherming, is ik net wies meneer Nijwet. Wat is er op het om te zeggen, Likas GreenLinks, van we wachten even en laten we deze zaak repareren. Dat die manco's die het nou een heel soort mensen vielen, dat die verbeteren worden. Er moet een betere wet komen. Ik is heel duidelijk, deze wet is heel zwaarvaardig. Er is geen inlichtingendienst in Europa die zo bot controleerd wordt als de AIVD en de MIVD. Dat is dan de inlichtingendienst van het leger. Dus ik zie die gebrekkigheden er net in, maar de kritiek die is er wel. En dat is precies de reden dat we ook in het regeerakkoord aangepraat hadden dat we net 4 jaar wachten met een evaluatie, maar dat al na 2 jaar toch. En net omdat ik er geen vertrouwen in heb, maar om in ieder geval mensen die nou wat kritiek hebben, wel het vertrouwen te jan dat we opnieuw naar die wet zullen. Het probleem in Friesland is ik nog eens een keer dat de helft van de Friers net hoeft te stemmen, komen de waarschuwing, maar wel maar dan maar aan dit referendum. Dat zal gevolgen hebben voor de opkomst. Ja, ik denk dat die in dat soort gemeenten net heeg wijzen zal. Ik wie laatst bij een bloemist in Ljouwert en die zei, waarom hebben we nou een stemkaart gekregen? We bent toch in november naar de stembus West? Ja, ik zei, het referendum. Oh ja, het referendum. Maar dus het is net Keppelen in Ljouwert in elk geval, in Zuidwest-Friesland, net Keppelen onder een gemeenteraadsverkiezing. Het is ik nog eens verhipte, ingewikkelde materie. Ja. Is dit niet een doodgeboren kindje eigenlijk, dit referendum? Nou, dat is het lastige. Dit is weer een heel ingewikkeld onderwerp. We hier hier voor het associatieverdrag Oekraïne. Ja. Daar mag je prima een mening over hebben, daar gaat het net om. Maar pak het maar eens vast. Het is nou maar precies wat dat nou is waar je op zin bent. En dat geldt voor deze wet ook. Het is een hele soort techniek. Het gaat ook grote dingen als veiligheid en privacy. Ja, dan denk ik wel, ik vind het soms al lastig om echt precies te weten wat er gebeurt. Eigenlijk zie je dit hele referendum hier net natten. Nee, het referendum dat is gewoon een gelegenheid. Er zijn handtekeningen. Maar net door dit onderwerp. Nou, ik ben net van de referenda, maar ik zou wel wat overzichtelijkere thema's nemen om een referendum te doen. Want dat vorige hek kwam 2/3 van Nederland net voor naar de stembus. Ja. En om dan te zeggen dat een referendum een wichtig instrument is, wordt dan wel lastig. Ja, 3 plaats in het referendum, daar hebben we het over. Dat is eigenlijk, ik krijg afschaft. Ja. Dus het is in die zin wel een historische keer. Dat is de laatste keer. Het zou de laatste keer wijzen kennen dat er een referendum is, ja. En ik zeg ik altijd, ik ben net voor een referendum. Maar nou hebben we dat stemrecht. Dus let niks in de wijs staan om gewoon, als je dat willen, naar de stembus te gaan. En toch, ook al zit je in een gemeente waar geen raadsverkiezingen binnen, toch een stem uit te brengen voor deze wet. Ja. Waarom, even naar deze wet, meer data betekent net dat er meer kans is dat terroristen oppakt worden. Dat is bij de vaststanders nog wel eens dat het idee wekt wordt van het wordt veiliger. Nou, wat we niet, veiliger wordt het als we mensen op het spoor komen. Daar haast geen garage van, want dat is, heel dreig werk. Maar wat ik wel weet, is als je nou al die gegevens die over de kabel gaan, dat onze inlichtingendiensten daar net het werk waarmee wat ze bijvoorbeeld op de mobiele telefoon wel maaien, ja, dan weet ik in ieder geval dat we mensen uit het zicht houden. En ja, levert dat dan het voorkomen van een oorslag op? Ik hoop het wel. Maar zeker kan ik dat net zeggen. Een reparatie van de wet is van jou net aan water. Nou, wat bij de evaluatie. Maar nou dan eens even nou net. Nee, omdat ik vind dat dit een goede wet is. Dat Nederland veiliger houdt. Dat die professionals die dat dregenwerk doen, echt gewoon de bevoegdheden hebben dat goed te doen. Nou, laten we eens even zien hoe uw cartoonist Gerk van Beek zegt naar Harry van der Molen en het referendum van Waasje. Ja, Gerko van Beek, mooi. Altijd mooi, hè? Ja. Harry van der Molen, dank u wel voor je komst naar het politiebureau. En om veiligheidsredenen woon ik zelf jou beschikbaar door voor u. Ja. Nou, zeker. Zij zo. Goed, ons af in deze aflevering van het politiebureau. We willen een nieuwe week een man die vanzelfs werd. Dezelfde tijd. Bedankt voor het zien. Nog een hele nog verkeer.